Ja. Olivier en het brulmonster. Oeh. Mijn grote... Oeh, dit is misschien nog een beetje moeilijk voor die, denk ik. Maar dat kan misschien wel. Ik ken zaken die wel heel mooi vallen lezen. Hey. Ik ken zaken wel lezen. Dat is echt wel leuk. Een wolf. Een wolf. Oh, je moet eigenlijk een bij deze boek zien. Hey. Dit is een mooi printenboek. Ik kan me een mooi verhaaltje vertellen als het wel bij is. Zo snel kunnen. Doe ik het heel snel. Jonathan en de toverpony. Die is wel heel leuk. Hè. Lees dit er maar bij. Lois Hart. 1, 2 tel je mee. Pim en Pier. Oh, de hapgrage krokodil. Maar de flamingo's. Ik vind krokodil wel leuk. Ik vind krokodil echt leuk. En flamingo's ook. Hey, die hebben zo'n mooie kleur, hè? Hoe staan die altijd? Dat ken ik al lang. Ja, dat is je.